up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromowe Wato Wispodef Mama Sernang. Ayong Suserna Sepsa, e Karif ko Archie, en Yere, de Boskopu di Obifji. Want we doro udengo periodo want ting no pe anof itam mekara. Want once an mi blaku uit. Tak politiek. Yo abif bumuy nang eno so en o bumuy nang ayu. Want na politiek e mekwet. En odi wet e meki yete na kondere ye fado ondera wet dat. Ook toe. Je verstama wata katordis moralati. Maar me baro di Noord-Gogo met Zuid, Oost-Gogo met West, wispode, ukakayesi, teki ailuku. Sawo yere nanga sawo shi. En mis do danga para wikash. Masaraga mo, drantangitak, ye gipti de ruimte, pakalek jongen, fu, tak nanga people fu serana. Maar, meest belangrijke berdanga sa lobiwang, me barala de diaspora, vanuit de plek ja so washwit manting bakan na of na net yo luka programa. Maar ala de diaspora na me bedoel dus maar de familie van nu sa de Holland, Nederland natuurlijk, België, Frankrijk, maar ook Caribisch gebied. En totaal ude 1 miljoen plus ranamang dik of dun bouw rana op. Amuso. Shock. We dat doe je rabarada a jong wang, omdat a belangrijk taki tusane committee to. Je abwansani pe de mai karen kentering inua liba. Dat wan tak na pe frudanga epe committee. De panya en serefi. Na so ook tu te wan pijimang ang wan young boys dong. Dat de man fenden serefi, dat de man takatori. Dat bijima lerfa young boy lerfa bijima. Dat wa fanodu in a samenleving disi. Uno ap fanodu dat wa young boy tak igranik ba yung moto jaso of a kelo tak say sabi ya chimboy. Nee, asan dat una be fanodu. Ja ano de fanodu sabu waarde en abrespecti ju servi. En dat belangrijk. Want dat de luku van a regering die se chare servi. De regering die zie horrika de nanga volk en dat volk ook toe. Die de bundelen serefi horrika ne want je ziet dat na dialoog tap dialoog. Toen zie voor jugu ne de ja want to uitspattingen dat nasma die expressie de suku elembo in okro barafu fu ka ap jugu. Want dat just de regering die smek one stap ga fesi barawi cash. Direct young one. Vai fina santa tare kere me kwan stap ga fesi direct ya wan man e kon fu kontak wan bebouw. Vai fina tor dati. Dan kom eens Gambo, moet ik een simpel voorbeeld. Recent nog, me lees een artikel, waardoor me denk dat je zijde aan de van nodig, en dan gaat het puur komen taking. Het gaat puur establish fustaansolie. Ja. Ja toch? Alamang sabi fastansoli onsta. Juist. Ide pemide. Ja, betaking ba. A main punt na agrani musgona masra edi jarap. Ja. Of soort politiek partij doing of ano doing. Nou was er na man doing. Nou was er na man doing. If masra edi jarap no behara a wagi dati. Dat tide unobo chisome miljoen dividende belasting in a staatskas. Dus agrani musgona amang dati. Maar en teme yere, mine kotimo voor masragam, en temi yere, dat politiek partij wan haren srefi tak na mi do this, mi do that, mi do this, mi do that. Well, you do your deal. Maar suma harasan. so ma yere lip fa hari. A hari belangrijk. Maar de seref man die ventang na den die sit dat de doelek a den bakajara sande. Dat de be wan seren voor een appel en een ei. Ja? En ja zo, want die bouw een minister voor opbouw. Ja, Masar Adin. Ja. Dan man dat kakafutu.
Isabi toch? Ja, klopt. De man met moeite vakbond voor staatsolie. Nangatera vakbonden a volk dat nono ino kansering. Klopt. En de fiere omeni a blok opuru. Voor je gramtje, je afopje, trotropje. Kan konfeni. Klopt. Dat is de man bodu. Make me you one example. Voor de soort tori disi. Sabuan santak Amerikan de man ap oli. De man. Boom voor olie, en op je olie. Maar de man is vasteng. Klopt. De man tekent Midden-Oosten. Je sabi toch? Ja. Dat de je sera petija, ik denk de man vasteng. Ano passing. De man vasteng, dat je tena sempina die de, want dan een drop ontwikkelen voor oil en gas neko. Maar koeli bator dat die. Want samen verstaan, want sanip sanga IMF baka. Klopt, Mas Ragambo. Lek voor sabi baransa. Sinds de aantreden van de regering in zijn totaliteit natuurlijk ook. Usap site pe opmopo en sabi de van nodig voor herstellen konden. Juist. En een laatste review bij de 18, 2 dagen terug. Ja. En op zijn apis door dat ook toe. Dat ben dan maar moeilijk wang. Moeilijk, want er werden heel zware eisen op tafel gelegd. Namelijk, maar leg je uit ook, toen zeiden de eisen dat dit dadelijk was rekamo. Maar mijn punt is, er is nu 63 miljoen US dollar dus beschikbaar gesteld. En daaruit een deel, daar gaan we tegen goede 25,8 miljoen, gaat dus voor de staatsbegroting. Dat heeft ondersteun naar begroting. Ondersteun naar begroting, ministerie van de comité, alle de defensieminister, maar ook parastatale bedrijven, Ja. Bedrijven die gesubsidieerd moeten worden. Comité in zijn totaliteit. De kosten, operationele kosten voor de staat, moet daaruit dus betaald worden. Juist. De rest is natuurlijk nu, wat ga je met de restmiddelen? Uno, mino hoop dat ik voor me vergeten, dat ik smaak toen in Paima in een kondrejaso voor 2020. En dan moet je betalen, ja. De rest gaat naar betaling, je los af een deel, want deel ook naar centrale bank. Ja. Maar een deel je los af, omdat je met Paima mas regalo. Maar je no, if je met Paima in Paima. Je Paima, ja. Want de vorige regering, me kutaka san lek fasante. De no be Paima lek de len nomo, maar talang de no be mamoro. Klopt. No way out. De man no ba no president. De man be de Italian botaki niente capito. Je verstaan. Not naughty. Je verstaan. Je no ma seki. Ja, bif go beji. En beji zelf no be jepi. Want was geen vertrouwen. Want look if je go beji. Dat is maar op vertrouwen in you. Klopt. Dat je vindt jepi. Klopt. Maar if je go beji en smano op vertrouwen in you, de man zegt dat je nou een betaler, je ligt op, ja, alles aan die no bunda you, dat de man no jep you. En je zie dat je, daarom me kutaka fesi, taka just de regering, die me one step forwards, isabi, dan sani. Maar, als aan het trouwe vrok toekomt, natuurlijk, lukul wel onder buitenlandse bedrijven, Mas Ragambo. Medina business, mina ondernemer trouwens, allemaal sabi. Geen nieuwigheid. Maar tegen je eerlijk, u wil niet weten hoeveel bouwactiviteiten nu in Suriname zich plaatsvinden. Voor abwan bouwen komen nou een beetje probleem nodig. Dan tak voor. Dat wil zeggen dat er dus activiteiten, economische activiteiten ontplooid worden in de economie. En dat want dat money is die relatie. De ondernemers, dat is even een totale sideline, die as trobbeling bij de voor 2020. ja. Alla de ondernemer bouwt, de man money op de bank hoor, de man investeert omdat ze geen zekerheid hadden. En dat me ka koers bij toch. Precies, en nu, wat ondernemers hebben horen, ik zie dat laat op een rekening, en als je dat is stabiel, ik kan nu plannen. Want plannen is heel belangrijk voor een ondernemer, maar ook any huishouding thuis. Nee, maar point of correction. Zeg je dat je plannen voor een ondernemer, dat want dat een ondernemer op vertrouwen in een regering. Klopt. Want luku, want belangrijk sani. I abi ome kondere, pe i ab wat dictatoriaal bewind, dus dat want dat je na waman noemen dat je samen dat je na wet van mede en persen. Je kan dus sayuwani, ik voet na chal. Je verstaan, dit is nou een democratische regering. En dan mag je zorgen dat je de dossier bedrijf
nanga dorosi kondere abrivi in a regering disi, tak nanga regering disi mi kan zorgu, want odi you know a multinational, you know a beetje bedrijf voor Amerikaan of voor Tata of Engeland karkom, i verstaan of Saudi-Arabië, i wan go investeren. Dat je go na Juland, tak fafa economisch situatie dape, fafa regering dape. We kan go put me money dape. Dat ju regering ote tak no go era want de man dadelijk hier de man nationaliseren bedrijf. Le fabeb sa na de ondemocratisch kondere. En in a richting dat u bego era. Dus dat want dat 2020 if a volk disi no bedrijf anu paraboto. Do bogo in a richting dat want u no man pay de payman. Dan de bedrijf voor de man die bij ja buitenlands bedrijf. Do bo tekten legaf unu. Je verstaan. Maar nu je shi taki asane waka. A inflatie. Je ma torda. Nou, luku daarom mas ragambo te luku fa situatie e wakano. A inflatie e bide sakagomba. Er zijn wat prognoses gemaakt door IMF, maar ook internationale organisaties. Ja. En natuurlijk de vakbeweging ook te Israël e firasa. Luku laatst laat die man kiesverhoging. Ja. Ja, utaking ba mi denk dat eerder in een programma. Maar dat zijn eigenlijk fundamentele bevestigingen voor een performance voor een regering. Dus dan moet ik proberen voor leg je ook toe. Ik sta me bedoel naar aan dat mas regan. Beluku, bovenroemang of comitaking, je moet kunnen reflecteren. Voor die verhoging ambtenaar, praat over 60.000, 70.000 volgens mij, om het goede. Rokoman, dat wat ik je pot moro money in de economie toch? Ja. Kans is groot dat dala o wakken omdat furu SRD ko in de economie toch? Ja. Ieder wala mawango bij dala no potifu spaar toch? De ma kiesverhoging adala gwe? Nee. Ano gwe? Nee. Atang dat toch? Nee, want de minister Financiën ook toeleggen dat no een reden no de. Maar dat mi etaki. Brawi cash nana sasa bayo kormo verstaan wansambum. You up want to libisma ina kondere disi. Dat zolang de man shi wansani psa fais de man yere ambtenaar chis wansani. Dat de man biji skoifi nanga koers. A minister Financiën tak no een reden no de. Om de masragam if me aben boom volgens mij om de 2 of 3 uur wordt er een uitdraai gemaakt bij de centrale bank. Wel, hoeveel geld er is, wat is betaald, wat is niet betaald. Dus de man hebben een overzicht. En if minister van Financiën tegen dat er is geen reden, dat wat ik aan mijn monitoren zijn en je hebt een paar mensen, ondernemers, die kwaadwillig bezig zijn. Precies. En dan moet men niet doen. Kijk, if you want make your money, make it op een trafassie. Ja. Maar no, probeer voor making tapaskoru voor a portfolio. Want in begrijp wansani barawi cash nana sasa bayokor vooral de jong wang mi wan lek wansan uit tak sap taki asane waka go wis na miserf mustaken waka go allemaal efiren maar a volk offer. Klopt, die offer. En doordat dat volk die offer, dat je een president die etaki, jere no, daarmee die baka. Ja, klopt. Dus dat je de ambtenaar. Dat die luku. Omeni a OVBD die a regeringsdistrict aan. Omeni a KBBD die a regeringsdistrict aan. Mek moet de eerlijk gaan zeggen. Ja, klopt. En daarom mek me etak disi. No jimi brede nanga pre. Futamara migos don kree. Want na dat ipsa. Ja, 2010 utek wan koers voor 280, dan bija die brede nanga pre. Dat, baka 2010, baka 2020, dan me bar kree. Dat we skoifen pot in wan soef wan sma di no do noti, terwijl na un creëra situatie. Precies. Isabi want uno be man pai man wan losan un aftak moro want u sabi. En ze zijn eerlijk, ze weten het. Dit is maar een kleine fouten. We minnen dat kleine fouten, na grove fouten. Ja, de man die isapte was zo'n patu toch. Ja, finish schuur aan een grove schuur. De man ja met een grove schuur. Aan een grove schuur, ja, bif krima patu. A bron die doe na patu. Want if je no look ba pate boro. Ja, dus de inbegreep dat die a review. Ego.
precies. Het belangrijk, Masra Gambo. Het is al nu zover, zie van de laatste. Bradangasa, main punt, onvolg als een situatie van Akondre. We zorgen ervoor dat unok mopo uit a train real ja zo. Ja? Ja. En families doen like jongen ja zo, Bradangasa lobiwang. Dan misschien ook toe, Masra Gambo. Mo weer een groep bij Kona president voor Marwina. Ja, oh ja, we jere jaso. If you na father des fatherlands, dat jugu de ino an di sterk. Isabi toch. Dan ino kan libi a jugu tapen belo mek des madu. Dan a Wild West. En dat no kan. Dat sa president is do, dat a sorgu taki de maf Marwina. Bondur de serf kawang, dat de man kon taki nanga president. En dat daaruit voelen we voor dat ja, wat werkgroep. Ja, voor de Marwina man, dat de man het ego luku, pede problema de pede knelpunten de in het district Marwina, dat de man jare kafesi, dat samen nanga president, dat de man ego luku, fado los dis op, fado. Maar wansan me beji, en me taken. Dat no wans man om bogo trowe kriolin in a kriwa traditie. Want de machita ka sano biji wakabung, isabi tussen a werkgroep nanga a regering, dat je abmandi ogo trowe doti, of vriend doti, of suku elembonyoin okoro brafu, wong jompo kon. En me actie de man maar wina toe, a werkgroep dati. Dat uno mek no wamang, no wan negatieve insluiper kono mindiri, voor me kugote kwantara koers. Eenmaal, want de regering is naar dialoog gaan lobby. We tak konto feno serefi. En dat belangrijk, zo hoort het in een democratie. Isabi? Look, een probleem die ook in Marwina heeft me volg aan nieuws ook toe Masra Gambo. Er zijn wat behoorlijke problemen in Marwina. Isabi toch? En motegi ook toe, like Johan, vooral een werkgroep, no maximum demotiveer je. Laat dat alvast duidelijk zijn. Isabi? Theo kies een mandaat. En het is niet iedereen gegund. Maar Theo kies een mandaat. Doe het naar eer en geweten. En zorg ervoor dat je vandaag in de zitting zit. Voor liever je bijdrage in je woongebied. Ja, zo. Is het weer? Nou, val ik mooi sanitaki. Maar moro fara. Dan ben je sorry een verschil. Dat ja zo na foto. En juist in een bierti. Bij jaren de man op doen noti. Na riolering. Voor zorgusani. Dan momeku luku wan pisida o archi wan video pe smasere fi grassroots man fa birti nanga bedrijf e worko samen dus dat want tak lanti nanga bedrijf e du samen fu sorgu taki demo fodoro mooi de passi mooi en if i passi nanga emo fodoro bung klante kayu era klopt zo ade Masra Gambo dus na bedrijfsleven nanga lanti de teki ailu Buka wistak no de samesija kokrot narcotic bas pikri poti tab line same palagja je maar het kijkers van update van Roko Jaso. Goeiedag kijkers, luisteraars. Ja, we door baka en lek volgwenti nanga Roko e konta pamilja nanga prestatie. Ano tak furu sumano bung sumano de abirti no bung da we setting. Uno na Roko persoonlijk probleem uno abi ay silek mama taki. U komitanga wa eigenaar sa verstama model baka en amang doen staan direct voor abirti kashay. Isabi es voor hieruit direct met actie alla eigenaren sa ab de percele. E furo komi nanga lanti met take baka minister vega tori dat wali sitaki yo absome money van udu uka onderhou heer Sranang. Wel, mi denk a beriken in fama fout, want sawa eigenaar du furu mora beriken in sa minister. En lanti wano man, toch lanti potama shinja furoko. A eigenaar giwan wa money tu futo van moet komen, maar je ziet direct lukoja. Na bijna weer ook een 50 roko manja. Is er gelijk werkgelegenheid voor de buurt? De buurtbewoners se koyepi, a eigenaar de boya of we hara roko. Maar a bedoelen na taki a plan musko kri. Da traya no amana skrutu tak 20 jaar lang ade manoko diki. Sawe se jana wa jaren plan. Dus is alamang. Uno tak alamang, maar we verstaan. Alamang sabi ka missing.
Usita kwe kringi. Ima ukur de duikers pisan op de boom. Ima bij poti baka. We zouden blij zijn daarmee. We je plantie, we je poesresie, plus we gieten boy wat je werk gelijkenheid. Ja. Ja. En voor op 10 sommige technisch in te parokoja, meestal duikers poti, kokropoti, a blok ja zo e verbinding aan soort pisi precies. A blok ja na, want de hoef low zijn voor toekomstwerk sa ik moet voor toekomstwerk met highway. Abaragweta highway, dus ik tek wel logo tro in toekomstwerk. Ik connect daarom met naar bigi duiker op plaats ja rond 100. Ja toch, dus astrometsen. Zelf a pasija no op rond 100. De mij roko de ma, de vorige man roko na nga moro 10 duiker. Unu meke moro bigi, tak wisa watra furu akan tek moro pustru mengge. Dus ude jana nga rond. Onder hij zat tak ano low voorbij rond 100 duikers. Ja. Tak nga tak meter. Dus pe uma pe abirti e giwa anu bay. Ta maner bisumbar e put one pokline. Amai put kande turo ko mangi apokline. Maar de rest na e kenar musapfa au pai de tramang. Ma auro ko muspoti. Dus unu de tapa veld fu kontak nanga desma. Tak luk uno wo ko nanga apokline e fi ma mesem. Je poten direct we potengi. Samenwerking. Zo, dat doe je dati. Na dati. Disi, gorofu keuzo, maar atarawana ook doe je mo fotoro. Faye doe je sani isabito. Maar dat is belangrijk, Mas Ragamba Luku. Sinds de aantreden van regering. Per regering tak ook toen aan de ondernemers Luku. Paiman toen si furu. We hebben een PPP-project. En minister voor openbare werken direct amalanga anu naar de ondernemers. Ja. Isabi? Maar goed, dit zijn wakano samsafri misschien niet in een snelheid dat ligt van unubo wani, maar het loopt, het werkt. Dat is meest belangrijk. Zo. Maar dat je chisunga terasani no koti no fo. Jim No. Die dena World Cleanup Day. Dus in feite dat in verstaan wansani dat hier no in het groot, dus grondtapu, no one doti. No one morsu. De no one de sandati. En serefi, a minister voor milieu, die moest loko asani. En seref eji a voorbeeld. Piki batera, otin saka, ukrinsani. Koluku. Liefde voor je land begint als je beseft dat je het niet moet vervuilen. Zo, dat doosje de sandati, dat wantaki. We charengo moro en ala de sanse pigina oso efi jari kring imo fodoro kring ino man kapsa kontringi pchi water na yu konya wa pretinya ma efi mo fodoro morsu isa I verstaan I parasitoti as mota ku efas ma parasitoti we kukruno wel no maar inderdaad Mas Ragamba tide na die World Cleanup Day door UNESCO uitgeroepen. Daarmee is dus nadruk gelegd dat het wereld dus behoorlijk veel vuil heeft. Ja. Isabi? En vuil kan van alles zijn, maar vooral als je lukt kan de unu shasanya direct batra in angotro. Maar ook vuil in andere vormen. Ja. Begrijp je? Dus om zorg ervoor, om spaan together en zorg ervoor dat a kondre voor unu pe welibi de netjes lijkt voor altijd je takje Mas. Juist. En if aan de netjes, dat je sluit aan direct naar gezondheid. Ja. Want dat is belangrijk. Isabi? En dat je shitaki a president, a gwena AZP, want de moro bija toso die wap jasa sernam. Ja. Dat is go oriëntering. Want de artjes autaki, dat voorjari terug, abe konkba. Ja. Dat akoluku de vooruit gaan die boeken. Want alle soorten fake news, dan baby, dit, dan disi. Mimitanga asma tak de resino be de fa baby. Mana wan lei. I verstaan toch? Dus, o archa president.
vandaag een werkbezoek gedaan aan het AZP. Wat is de bedoeling precies van uw werkbezoek? Laat me aangeven dat dit niet mijn eerste werkbezoek is. Ik ben er eerder hier geweest, heel vroeg, direct na de start van onze regeerperiode. En nu is het bijzonder belangrijk, na 4 jaar, te kijken hoe het staat met de ontwikkeling binnen academisch ziekenhuis, hoe het staat met de ontwikkeling binnen de gezondheidszorg. Zoals jullie weten is de gezondheidszorg een enorme uitdaging. Vanuit de samenleving, als men ziek is, als de burger ziek is, wil de burger behandeld worden, wil de burger de beste zorg krijgen. En daar begint het aan, namelijk dat als je als ziekenhuis staat voor grote uitdagingen, en de uitdagingen zijn vaak in de sfeer van jouw financiële positie, jouw schuldpositie, het beschikbaar hebben van voldoende materiaal en middelen, het beschikbaar hebben van voldoende personeel, verplegend personeel, van medische specialisten, het voldoende hebben van ruimte. Dat zijn de zaken die uiteindelijk gaan bepalen of de burger een goede zorg kan krijgen. En ik kan u zeggen, na 4 jaar zie ik dat het academisch ziekenhuis behoorlijk heeft geïnvesteerd. In state-of-the-art investering, denk aan iCare. Een van de moderne afdelingen, maar misschien de modernste in het Caribisch gebied. Denk aan de investering binnen ook onze cardiochirurgie. Denk aan investeren binnen onze intensive care unit. Het zijn allemaal zware investeringen. Operatie, zware investering. En dat is een goed teken, dat ondanks de zware uitdaging we in staat zijn te investeren in die gezondheidszorg. Welke zijn die grote uitdagingen? We hebben net gezien EHBO, waar er heel wat patiënten liggen en onvoldoende capaciteit is. Maar dat is tijdelijk, omdat er nu gewerkt wordt aan uitbreiding ervan, waardoor in feite er voldoende capaciteit zal zijn, voldoende bedden zullen zijn. En al deze zaken zullen ook afgestemd moeten worden aan de capaciteit, aan personeel. Want je kan uitbreiden, maar je hebt onvoldoende personeel. Zo hebben we net die uitdaging gezien bij de kinderafdeling, de LICU en PICU. Heel emotioneel ook in de media, in de samenleving terechtgekomen. Triest ook dat kinderen niet behandeld konden worden. Nou, wat zien we vandaag? Dat met medewerking van ministerie, directie en de medische specialisten, de afdelingshoofden, ze wel in staat zijn om een crashprogramma uit te voeren, nieuw personeel te trainen, klaar te stomen, om toch nog die zorg te kunnen continueren. Dus laat die indruk er niet zijn dat jonggeboren kinderen niet opgenomen kunnen worden of niet behandeld kunnen worden. Nee, ik heb het zelf kunnen zien. Er is een baby daar, die is gisteren binnengebracht van 7 maanden oud. En die baby wordt verzorgd met het personeel. 24 uren. En zo gaat het door. Dus ik ben bijzonder blij dat ik dat persoonlijk heb kunnen aanschouwen. Zo, dat doe je dat die loka abon korostu ati. Want a president ki agaran ajaranti. Dat de mo trainen suma. De mo do moeite o sorgo en EHBO capaciteit ko morobiji. Ma atak tu. Temi meken ko morobiji. Fu meken ko morobiji na laulau sani. Men abi personeel abi sma da peti wan worko. Want a sanse epsa ye train desma ja. De desma train mooi. Als je begrijpt dat je kondre in een crisis, dat is maar dat we kan horen komoro mona wantera kondre. Isabi toch? Kom mee met takken ook toen masraka ik heb een paar kennissen gehad. Isabi toch? Sabi die na verpleging. En desma wat buitenland. Look hoe we mi kan giden leti ook, maar de andere zijde is ook wat doen wij zelf. Isabi op chimbeleid ik kon tapa gebied dat die vanuit de regering. Ulukufa ook kan stoppen sanati. Maar ik zeg ook, er moet takken hard op juist. Allemaal eluku Nederland op. En juist Nederland heeft visie
de personeel voor uno jas. En dat had me like jongen. Je hebt een lo jongen sa estuka dat pe komba kan asranang, voor bousranang op. Ja. Begrijp je? Dan, ik zeg het nogmaals, ik werk niet tegen me, tak wansan tak anoboom. Iedereen wil de beste in zijn leven hebben natuurlijk. Maar faf uno sranang. Nee, maar Sami denk ik sa, dat na mijn persoonlijke mening, i abisma die hitsesma op tegen een eigen kondere. Ja. Isabi toch? Alleen om politiek gewin, om vakbonds gewin. Isabi toch? Dat je hitsesma op tegen je kondere. Omdat met tanta kent het wel lezen. Want vakbondsleider, wan anu veng na workoman, atrap anu na abedrijf. Ja? De toedat in zorg of charka na wanfi op een gezond bedrijf. Dus sami wan lekker uit. En om sabu wan san wan voor te no demoro. Om sabu wan san taki. Lek fawe doen zo. Die volgen programma die zie. Dus dan na wan samenwerking. En you say, moest doet fi say. Sobu so trusiani na grond pran wan sani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitaki kan de wan jaja sarnama of wan jaja sarna uma en no wan mane konji 69 wan politiek dan wan sanse im sabi taki efi taki ne moya nga politiko moya nga yu wan na politieke mek wet na politieke set a staatshouding na politieke do disi dus im sorgu tak ide op de hoogte voor go kies wan leider die de waarachtig, die beaucoup succes en zorg dat ze er naar kombaka, want napu tapan level sabe de post 2010. Precies, like fai take masra gambo. En moet probeer voet taking, moet take prik pangi mang mag boos no. Bij mij gaat het nu om, ziet men een ander integer leider, code eerlijk masra gambo. Ja? Je pot want toe babouw dape, sa zorg ervoor dat je kondre young ai vanaf 2010 tot 2020. Ga je zo iemand weer in je poesen komen, dan ben je ergens echt, in mijn model, dan ben je echt ziekelijk. Isabi? Maar mijn punt is, leg me ook toe uit. Mijn actie van Loma, maar de man om een antwoord, daar gaat het bij mij om. Om een lees aan vorige president, we hoorden meetings naar vakbonden, private sector, bedrijfsleven, internationale organisaties. Karkong. Omelisi, nooit, nihil, ote amabek wa parlement, nooit bijna, volgens mij, one of two list no more. En daar gaat het bij mij om, Masra Gambo. Aan meneer Sang kies aan leiding toen der tijd. Wat heeft hij van gemaakt? Heeft ons in schulden gezet, heeft ons in problemen gezet. Waardoor nu het president dis abif gwa aanzet, voor go lukus aan een probleem. Terwijl, if money bij de, die doen we op dit soort probleem. Nee, ja? Daarom Mickey. We sluit af. En je sluit af voor je gedeelte. Daarom ik met dat never change a winning team. En daarom zeg ik ook mijn mensen, vooral de first voters, we gaan richting verkiezen nu. Besef één ding heel goed. U bent nog jong. U moet nog een perceel kopen. Nee, laat me anders zeggen. U moet een baan nog hebben. U moet nog een perceel kunnen kopen. En u moet een huis kunnen bouwen. Daarvoor dient er een basis gelegd worden in heersranang. En daarmee men bedoelt een financiële stabiliteit. Bovenop maar ook tegen stabiliteit in een jaar. Maar voor mijn perspectief. Ja, stabiliteit geeft jou zekerheid. En daarmee voel je het in je zak. En je kan daarmee dus eten kopen. Hierbij heb je maar het doorop. Maar Gambo moet sluit af. Maar met je takken aan de volkswoorden. No make a fout sang libisman meki in strana rond 2010. Meka economie ja schatter, waardoor wij bijna geen geld hadden in de centrale bank. Hierbij sluit ik mijn deal af. Leg Johan vanuit de hoedanigheid. Mijn baru ang grant ang itakot teka ruimte voor Luca programma. We zien wat tralisi in het programma.